Het is al eens eerder aan bod gekomen, maar het is wel van belang voor de snelheid van je PC om in de gaten te houden hoeveel ruimte je op je harde schijf hebt. Je installeert zelf natuurlijk programma's, er worden updates uitgevoerd en ook de updates van Windows nemen ruimte in, enzovoort. Dat is te ingewikkeld om zelf allemaal in de gaten te houden. Gelukkig zijn er hulpmiddelen zoals Patch Cleaner. Hoe je hiermee kunt werken zie je in deze toe. Ik ben gesurfd naar homedev.com.au. Via Products zet je de muisaanwijzer op Free en hier kies je Patch Cleaner. Als je hier naar beneden scrolt zie je een Download knop. In Google Chrome vind je vervolgens linksonder het installatieprogramma. En daarna doorloop je het installatieprogramma. Uiteraard moeten de voorwaarden worden geaccepteerd. Je ziet een snelkoppeling op het bureaublad. Ik start patch cleaner door erop te dubbelklikken. In vijf stappen wordt er een rapport samengesteld van allerlei updates en patches. Je ziet dat dit verdeeld is in drie onderdelen. 100 bestanden die nog worden gebruikt. Totaal 2,12 gigabyte. 16 bestanden die zijn uitgesloten door filters. En 5 bestanden die overvend, zwevend, wees zijn. Dus niet meer gebruikt kunnen worden door het parentbestand. Dat is verwijderd of verplaatst. Via de knop Refresh maak je een nieuw overzicht. Maar in dit geval verandert dat natuurlijk niet. Hier kun je de details van de bestanden bekijken, die dus nog steeds worden gebruikt. Je kunt ook de details bekijken van de zwevende bestanden. De bestanden die je hier ziet met een rode achtergrond zijn uitgesloten vanwege het standaard ingestelde filter. Je kunt de updates en patches verwijderen, maar dat kun je niet ongedaan maken. Veiliger is het om ze te verplaatsen. Standaard gaat dat naar deze map. Via Browse kun je een andere map selecteren. Via de instellingen zie je dat standaard Deep Scan is geselecteerd, waarmee meer bestanden worden gevonden. Bij het filter zie je dat in dit geval Acrobat-files zijn uitgesloten. Als je andere bestanden wilt uitsluiten, vul je die hierin en voeg je deze toe via de plus. En via het kruisje kun je dan filters verwijderen. En dat is het. Als je het programma geregeld laat draaien, kun je vervolgens de toegevoegde patches en updates weer verplaatsen naar de patch cleaner backup. Tot zover deze how-to over Patch Cleaner.